Comment trouver sa place dans la société quand on n'a pas les bonnes clés? Mal formés, exclus dès leur plus jeune âge pour des raisons sociales, économiques ou culturelles, privés de parole, en décrochage scolaire, sans emploi, sans but et sans avenir, trop de jeunes sont encore victimes d'injustice sociale. Or, les jeunes exclus aujourd'hui sont souvent les adultes en marche de demain, et une société où l'injustice frappe dès l'enfance ne se prépare pas à un avenir radieux. De stichting PNV, erkend als stichting van openbaar nut, werd opgericht door de PNV-groep in 2000 en heeft als missie de strijd aan te binden tegen discriminatie en uitsluiting van jongeren, om welke reden dan ook. Sinds haar ontstaan heeft de groep PNV als coöperatieve verzekeraar een belangrijke rol willen spelen op maatschappelijk vlak. Dit maatschappelijk engagement heeft verschillende gedaanten gekend doorheen de geschiedenis van de groep. En sinds 20 jaar, met de creatie van de stichting PNV, is dit nog eens bevestigd en versterkt. Want inderdaad, de waarden van solidariteit en actief burgerschap liggen in het verlengde van waar de groep PNV voor staat. Dans son engagement pour les jeunes, la Fondation mène de front tant en Belgique qu'en Europe des recherches visant à appréhender les mécanismes de l'exclusion. Elle soutient, finance et met en valeur des projets qui la combattent et favorisent l'inclusion sociale des jeunes. Depuis 2005, elle récompense aussi des citoyens ou des associations portant haut les valeurs de solidarité, d'émancipation, de participation et de citoyenneté qui lui sont chères. Enkele voorbeelden van projecten zijn Samen Leven, Spot On of Go 2030. Via forums, workshops en projectoproepen kregen jongeren, onderzoekers of professionals van het sociale werkveld de kans om zich uit te drukken en een rol te spelen bij het op gang brengen van maatschappelijke veranderingen. Sinds 2012 spitst de stichting PNV zich toe op de ondersteuning van de integratie van jongeren die voortijdig de school hebben verlaten of die werkloos zijn. In Europa is dat bijna 1 jongere op 5 en dus een grote uitdaging voor onze samenleving. Het doel van de stichting is de strijd tegen de uitsluiting van jongeren. En de waarden die ons daarbij leiden, die ons oriënteren, zijn die van de coöperatieve beweging. Samenwerken aan de individuele vrijheid, de individuele zelfstandigheid, zelfredzaamheid. En in het kader van de stichting onze projecten dan ook jonge mensen leren hoe dat ze doeltreffend en efficiënt kunnen werken, nastreven hun eigen dromen, verwezenlijken van hun eigen dromen. C'est en défendant la citoyenneté active et en soutenant de manière concrète les acteurs de terrain que la Fondation PNV apporte sa pierre à l'édifice d'une société plus juste et équitable.